Het is weer eens goed raak, er gaat van alles mis. De club van Sinterklaas weet ook niet wat het is. Het gaat weer eens goed fout, maar wie heeft dat gedaan? De brieven van Jacob, daar zit een luchtje aan. Het is weer eens goed raak, er gaat van alles mis. De club van Sinterklaas weet ook niet wat het is. Het gaat weer eens goed fout, maar wie heeft dat gedaan? De brieven van Jacob, daar zit een luchtje aan. Zo, de Surprise Piet is met zijn eigen onderzoek naar de saboteur begonnen. Ik denk dat hij dichterbij is dan hij denkt. Dag Sinterklaas, dag, dag, dag. Beste Gulle Piet, als je de... Hey, Tespiet. Hey. Kledder. Sst, ik ben op zoek naar holle ruimtes. Oh, nou, dan weet ik er nog wel eentje. Zo. Zeg, hoe gaat het met het onderzoek van jullie naar die saboteur? Hm? Het gaat de goede kant op. Ja. We zitten hem steeds dichter op de hielen. Mooi, mooi. En hebben jullie al eens in de kamer van Surprise Piet gekeken? Hm? Nee, nee, maar waarom zouden we dat doen? Nou ja, omdat Surprise Piet tegen mij zei dat hij een verrassing had voor Sinterklaas. Oh, ja, nou ja, daar vind ik niks geks aan hoor. Het is een Surprise Piet, die heeft verrassingen voor iedereen. Oh, oké, okay. Dan zeg ik al niks meer. Als je me maar niet later beschuldigt van dat ik jullie niet gewaarschuwd heb, hè? Want hij zei dat het geen leuke verrassing zou zijn. Hij denkt dat hij een hele Piet is, hè? Die hoogte Piet van jou. Het is een Surprise Piet, wat een onzin zeg. Wie is hier nou de regisseur, hij of ik? Ja, nou ja, ik vond het toch wel heel serieus klinken. We kunnen toch op zijn minst even gaan kijken, toch? Het is wel Surprise Piet, ik kan het me niet voorstellen. Wat bedoelt hij nou? Surprise Piet. Ik zie er helemaal niks bijzonders. Volgens mij kunnen we gewoon weer gaan. Rustig, Tespiet. Niet zo snel. We moeten het wel goed onderzoeken. Hé. Hey. Wat is dit? Nee, dat is de zondagse mijter van Sinterklaas. Ik denk dat wij Surprise Piet toch maar eens even met een bezoek moeten vereren. Onder zo'n kussen? Hoe kan dat nou? Het is de zondagse mijter. Ho, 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 ho. Waar gaan wij naartoe met de zondagse mijter van Sinterklaas? Wegwijs Piet, het lijkt erop dat de saboteur weer een van zijn gemene streken heeft uitgehaald. Ja. Hoezo? Saboteur? Wij hebben een verdachte. Oh ja? Ho. Ben ik dat niet? Nee. Nee. Goed zo, recht zo die gaat. Maar wie is het dan wel? Hé, wacht op mij! Sinterklaas. Gulle Piet, waar ben je mee bezig? Oh. Huh? Hier blijven! Zo. Hé, hey, zeg Gulle, heb jij misschien Surprise Piet? Pak de saboteur! Hier. Daar hoef je helemaal niet zo hard voor te rennen. Hé, hey, hoezo? Ja, Surprise Piet, een grapje is leuk. Maar sorry, de zondagse mijter van Sinterklaas verstoppen is echt niet lachen. De wat? Waar heb je het over? Hier hebben we het over. De zondagse mijter van Sinterklaas. Verstopt in jouw kamer onder jouw kussen. Dat is de zondagse mijter van Sinterklaas? Ja. Onder mijn kussen? Hoe komt hij daar? Dat zou ik net aan jou vragen. Maar, nee, ik was eerst.
Surprise, Piet, doe nou heel veel serieus. Het is erg. Ik ben serieus. Ik heb de saboteur buiten te pakken. Moet ik eens dan neuzelen over mijn kussen? De gullepiet, de saboteur. Ach, dat kan nooit. De gullepiet, die doet nog geen pepernootje kwaad. Oh, nee. Oh, nee. Oh, dan moet jij eens even meekomen. Zal ik jou eens wat laten zien? Kom hier ook maar eens mee. Zal ik je even laten zien? Moet je even meekomen? Ha! Wat doen we? Geen pepernootje kwaad. Ha, we al een paar doorgezaagd. Beste gullepiet. Als je dit leest... moet je daarna vooral niet de single van het zadel van Amerigo doorsnijden. Niks aan de hand dus. Er staat niet doorsnijden. Nou, maar hij is wel doorgesneden. Ja, dus er is wel wat aan de hand. Ja, dat wel. Ik weet nog steeds niet hoe dat zit met die zondagse meid, hè? Maar dit is al net zo'n brief als van de dakpieten. Daar staat bezorgde pakjes en ze bezorgen de pakjes niet. En hier staat snijden de zingel niet door. En wat doet Gullepiet? Ze snijden wel door. Gullepiet? Er is één belangrijk verschil. En dat is? Nou, deze brief hebben we nog. Die kunnen we laten onderzoeken. Ja, goed, Tess Piet. Er staan allemaal nummertjes onderop. Eens kijken. Hé, dat lijkt wel een telefoonnummer. Van wie? Daar zijn we natuurlijk snel achter. Zeg Jacob, waar wachten we nou nog op? Ja, ik weet het niet, vader. Na dat telefoontje van jou met Gullepiet. Ja, maar daar heb ik mijn excuses toch al voor aangeboden, jongen. Wat wil je nou nog meer? Nee, dat is het niet. Ik maak me gewoon een beetje zorgen om het omkeeraroma. Het zou kunnen dat het langzamerhand een beetje... Dat het langzamerhand een beetje... Wat? Dat langzamerhand misschien eventueel heel toevallig zo zou kunnen zijn... dat het een heel klein beetje aan het uitwerken is. Wat zeg je, Jacob? Dat het zo zou kunnen zijn dat bij sommige pieten het omkeeraroma heel langzaam een beetje uitgekraakt raakt. Maar hoe kan dat nou? Nou, u weet toch dat we niet al te veel omkeeraroma meer hadden? Ja, en? Nou, om toch maar naar zoveel mogelijk pieten een brief te kunnen sturen, heb ik misschien op sommige brieven een beetje te... te weinig omkeeraroma gesproken. Ja, ik moest natuurlijk wat overhouden. Ja, overhouden waarvoor dan? Voor noodgevallen. Je weet maar nooit wat goed voor is. Oh, dit is toch niet mogelijk? Dus dat betekent dat Gullepiet niet misschien niet belt. Nou, dat heb je dan weer goed geregeld, Jacob. Ja, heren, dat wordt niks meer vandaag. Terug naar de cel. Ik wist het wel dat je het even zou verpesten. Zie je, dit is nou het beste bewijs. Hey, kom jongen, hup. Nee. Nou, wat bewijst dat dan, hè? Nou, dat bewijst dat jij nu die telefoon op moet nemen. Ik zou niet weten waarom. Dat kan Gullepiet toch niet zijn? Ik zal er namelijk wel niks van bakken. Ja. Zo is het wel goed, ja? Met de directeur. Hallo, Gullepiet. Gullepiet. Hallo? Hallo? Ja, Gullepiet. Hallo? Hallo? Verrassing! Het is weer eens goed raar.